Hoge straffen geëist voor ontvoering. Gisteren stonden 4 mannen voor de rechter. Dat heeft allemaal te maken met de ontvoering die op 10 januari van dit jaar plaatsvond. We hebben er vaker aandacht aan besteed. Een ondernemer werd in een auto gesleurd, werd geboeid. Hij kreeg ook voor zijn ogen iets dat hij niet kon zien wat er gebeurde. En binnen 24 uur werd hij weer vrijgelaten. Maar wat zich precies heeft afgespeeld, daar kregen we gisteren wel een beeld van. Er zou namelijk 200.000 gulden losgeld zijn betaald voor de ondernemer. Die zou zijn bedreigd. Er zou ook een pistool in zijn nek zijn geduwd. De mensen die gisteren voor de rechter stonden ontkennen allemaal dat ze ermee te maken hebben. De ondernemer heeft zijn verhaal verteld. Volgens anonieme getuigen is er 180.000 gulden losgeld betaald. Maar wat het ook zal worden, er zijn 4 straffen geëist tegen de mannen tussen de 6 en de 8 jaar. En die krijgen dat op 23 oktober te horen of ze daadwerkelijk de gevangenis